Een hele goede dag. Consultooi van Kula Skoro. Vandaag les 2. We gaan weer de onbekende chow. Vandaag gaan we een combinatie maken van zijwaarts chow. Zoals je weet, Awasa is een schoonheidsdans bij de mannen. Waarbij de bewegingen, althans zielig handbewegingen en voetengestamp schoonheid wordt uitgebeeld door vrouwen. Ja, en de mannen aan de andere kant hun kracht en vaardigheid. Vandaag gaat het weer om de chow, hoe je het kan combineren. Nou, vorige keer hadden we gedaan in La Scène, hadden we gedaan gewoon de normale chow. En vandaag gaan we de zijwaarts chow. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Net gezien. 5, 6, 7, 8 keer. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Stampen. 1, 2, 3, stampen. Kijk. Je begint 5, 6, 7, 8 en dan begin je met rechts. 1, 2, 3, 4 en dan stampen. 1, 2, 3, 4 en dan stampen. 1, 2, 3, 4. Nog een keer. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Laatste keer. En dan ga je van zijwaarts ga je naar voren. Dus 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Nog een keer. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. En van hieruit ga je 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nog een keer. Je gaat naar voren. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. En dan ga je dubbelen. Een soort van, lijkt een beetje op de maninkevoet, maar dit is gebaseerd op de chow. Dus, voeten plat. Niet op de bal van je voet, maar gewoon plat. En dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Weer vertraagd. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en 8. Ik ga hem versnellen. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, from the top. Kijk goed. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 8. 1, 2, 3, 4. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Precies, hè? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. En dan 1, 2, 3. Wow! That's it. Dit was echt blijf oefenen. Volgende week komen we met les 3. En dan zien we elkaar weer. Bye!